Welkom bij de terugblik op het Nederlandse spoor in 2019. We nemen een kijkje naar wat er in dat jaar allemaal voor onze camera's voorbij kwam rollen. We beginnen met de 1312 van het Spoorwegmuseum, welke enkele rijtuigen overbracht. Dit waren een plan W, plan E en een plan D. De MAT 64 kwam dit jaar ook een dag in de commerciële dienst terecht. Treinstel 904, toen nog van de stichting MAT 64, werd ingezet als vervangende Alpenexpress op een deel van het traject. Meer hierover in de Spoorwegen TV-aflevering MAT 64 terug in dienst. Als het kan.
Tevens mochten er liefhebbers mee en werd er een mooie rit gereden. Af en toe werd er ergens gestopt om foto's te maken. Kijk, daar staat hier. Naast liefhebbers zaten er dus ook wintersporters aan boord. Een unieke rit. Stoomtreinen van de Veluwse Stoomtreinmaatschappij kwamen dit jaar veelvuldig voor onze camera's voorbij. Zoals in deze twee shots in Berchem en Wijchen. We waren ook bij het evenement Terug naar Toen aanwezig, waar we de volgende beelden maakten. Plata in Spanje.
Ja, maar ja, volgens mij ja. We hebben een autootje achter. Er is nog een shield camperplek, hè?
Op het grensstation van Bad Bentheim vindt altijd een lokwissel plaats van de Intercity Berlijn. Wij nemen een kijkje omdat dit over enkele jaren zou gaan veranderen. Tijdens het wintersportseizoen rijdt de Alpenexpress in de weekenden van Nederland naar de Oostenrijkse skigebieden. Wij reden mee. Nadat de trein op Watergraafsmeer beladen is, vertrekt de trein naar diverse Nederlandse stations om wintersporters op te halen. Ja, dank. In de trein rijden lichtrijtuigen en slaaprijtuigen mee. Maar het meest opvallendst is het barrijtuig, waarin het feest onderweg al begint.
Na enkele stops komt de trein in Venlo, waar er een Duitse locomotief voor de trein geplaatst wordt. De volgende ochtend rijdt de trein door het winterse Oostenrijk. Marjolein, voor mij de doel over. Je gaat naar achteren, 10 bar en 5 bar. Begrepen. Marjolein, gaat de hoofdspanning zo nog aan? Ja, en als je vraagt voor verwarming in de rijtuigen. Ja, snap ik. Ja.
De Karel Foundation heeft een MAT 64 treinstel 466 verworven om te verhuren. Zo kunnen er ritten worden gereden waarbij de winst naar KWF gaat. Op 24 november 2019 werd er een proefrit gereden om het een en ander te testen. Het treinstel was hier nog geel, maar zou later in de opvallende rode kleur verschijnen. Willen jullie wat te drinken?
je dan even... Vind ik hier wat leuker, dus even opzij. Ga nu naar spoorwegentv.nl voor een exclusieve terugblik naar 2022.